Sinds begin 2025 zijn in Nederland de Livewire S2 Mulholland en de Livewire S2 Alpinista beschikbaar. Nou, ik greep de eerste mooie dag van het jaar aan om een proefritje te maken op beide motoren. De Mulholland en de Alpinista zijn allebei elektrische motoren op het S2-platform van Livewire. In Nederland zijn er 3 Harley-Davidson locaties waar ook de Livewire te koop is. In Den Bosch is voor mij het dichtst in de buurt, dus ik heb daar mijn proefritjes gepland. Dat is dan bij Central Harley-Davidson in Den Bosch. En daar kreeg ik eerst een korte uitleg over de bediening van de Livewire en daarna mocht ik op pad. Ze gaven me een volle accu en uitgebreide tijd om mijn motoren uit te testen. Als eerste kreeg ik de Mulholland mee. En ik was de eerste persoon die hierop een proefritje ging maken. En beide motoren trouwens, dus die waren allebei nog gloednieuw en ook de banden waren dus nog gloednieuw. Ik moest een beetje rustig rijden in het begin, zeker in combinatie met de nog vochtige weg. Nou, op de motor zitten verschillende standen en ik startte daarom maar in de rain mode. Dat is de mode waarbij de motor minder abrupt reageert op de gashendel. En ook het regeneratieve remmen staat in deze stand nog uitgeschakeld. Trouwens, de motor is helemaal niet langzaam in deze stand, je kunt nog steeds behoorlijk vlot optrekken. De Livewire S2 Mulholland is trouwens ook gelijk de eerste elektrische motor die ik ooit gereden heb. Voorheen heb ik zelf een Suzuki Intruder 1400 gereden. Compleet andere motor, met een nogal ander motorgeluid. Dat was ook zeker het eerste waar ik aan moest wennen. Alleen het gezoem van de elektromotor en het geluid van de rijwind en niet het geluid van die motor erbij. Op de Mulholland heb ik ruim een uur rondgereden zodat ik een goede indruk kon krijgen. Daarna was het tijd voor het nieuwste model van Livewire, de S2 Alpinista. Maar gelukkig begon de weg inmiddels aardig op te drogen. Zowel de banden op deze motor ook gloednieuw waren, kon ik op de Alpinista al direct wat sportiever rijden. De zitpositie van de Alpinista nodigt hier ook wel voor uit. En over die zitpositie gesproken, dit is ook direct een van de grotere verschillen tussen beide motoren. Bij de Mulholland zit je wat meer rechtop en het zadel geeft je wat ruimte om naar voren en naar achter te schuiven. En de Alpinista, daar leun je wat meer naar voren toe en de zitruimte wordt aan de achterkant beperkt door de vorm van het zadel. Persoonlijk vond ik de Alpinista fijner zitten, terwijl ik juist verwacht had van tevoren dat de Mulholland me meer zou bevallen. Dat steuntje in je rug, of eigenlijk meer tegen je billen, is erg prettig, zeker als je vlot aan het optrekken bent. Er is nog een belangrijk verschil tussen beide motoren, de voorband. Op de Mulholland zit een 19-inch band en op de Alpinista een 17-inch exemplaar. Het verschil is goed merkbaar als je naar het rijgedrag van beide motoren kijkt. De Alpinista is veel wendbaarder en rijdt daarom in mijn ogen veel prettiger. Als je zelf overweegt een Livewire aan te schaffen, zou ik zeker aanraden om beide motoren te gaan proberen. Het is echt een wereld van verschil. Vooraf ging mijn voorkeur vooral uit naar die Mulholland, maar door de proefrit is het helemaal omgeslagen naar de Alpinista. Op de Alpinista heb ik trouwens voornamelijk in de road mode gereden. Dat vind ik een prettige modus waarbij je zowel vlot kunt accelereren, maar je ook regeneratieve remmen hebt. En ik rijd zelf een elektrische auto, dus ik ben dat regeneratieve remmen behoorlijk gewend. En op de motor vind ik het eigenlijk ook heel erg prettig. Je hoeft gewoon minder vaak de rem te gebruiken hierdoor. Waar ik het nog niet over gehad heb, is eigenlijk wat het grootste nadeel is van elektrisch motorrijden, het bereik. Beide motoren hebben volgens Livewire een bereik van 194 kilometer. Alleen, dit gaat wel om rijden in de stad, dus met lage snelheden en veel stoppen en weer optrekken. Op de snelweg zou je volgens de opgave 115 kilometer moeten halen, maar daar heb ik mijn twijfels over. Dus als je op de snelweg een beetje netjes aan de snelheid houdt, dan kun je waarschijnlijk ongeveer een uur uithouden. En dat is natuurlijk niet heel lang als je op weg bent naar een weekendje toeren in de Eifel. Dus voor dat soort tripjes is deze motor duidelijk niet zo geschikt. Maar veel van mijn eigen dagelijkse ritjes zijn vooral ritjes naar het werk toe of naar afspraken die vaak in de buurt zijn. Dan zou zo'n motor natuurlijk wel perfect kunnen werken. Tijdens mijn proefrit viel het me in ieder geval op hoe snel de accu leegloopt. Op beide motoren heb ik ongeveer 50 kilometer gereden, maar dat heeft meer dan de helft van de accu gekost. Ik ben daarbij ook niet eens op de snelweg geweest en ik heb vooral 60 en 80 wegen gereden. Natuurlijk was ik wel een lekker proefritje aan het doen, dus ik heb wel lekker vlot gereden. Dat kost natuurlijk wel extra stroom. En die acceleratie is natuurlijk ook juist het leuke aan zo'n elektrische motor. De Mulholland trekt volgens opgave in 3,3 seconden naar de 100 en de Alpinista doet het zelfs nog wat sneller in 3 seconden. Dat is echt heel erg snel. En dat is natuurlijk ook heel erg leuk. Beide motoren zijn ongeveer even duur. De Mulholland kost €19.753 en voor de Alpinista betaal je
€19.148, dus net zo'n €600 goedkoper. Het blijft natuurlijk een hele dure hobby, dat elektrisch rijden. En zeker als je het vergelijkt met vergelijkbare motoren op fossiele brandstof, al zul je dan niet zo snel deze acceleratie hebben. Zelf overweeg ik wel serieus om die Livewire S2 Alpinista aan te schaffen. Heeft me toch wel echt goed bevallen. En wat vind jij van de motoren van Livewire? Zou je er zelf ook eentje overwegen? Laat me even weten in de reacties onder deze video. Na de Mulholland heb ik nu de S2 Alpinista mee. En ik moet zeggen, die bevalt mij een stuk beter eigenlijk. Hij rijdt lekkerder, vind ik. Je zit wel wat meer voorover op de motor. En dat is op zich zit het prima. Alleen je ziet daardoor wel minder goed de snelheidsmeter, dus het schermpje. Dus als je zeker als je een integraal helm hebt, dan moet je wat moeite doen. Moet je echt naar beneden kijken om het scherm te kunnen zien. Dus dat is een klein nadeeltje, maar hij rijdt eigenlijk gewoon lekkerder. En ik denk dat het vooral komt door het kleinere voorwiel. Daardoor reageert hij wat beter op het stuur. Dus hij is veel wendbaarder. En dat bevalt me eigenlijk wel heel goed. Dus ik denk dat dit de motor is die mijn voorkeur heeft van deze twee.